Marotte. Harry Hes, Forst, Marot, we hebben Funs, Hes, Prins, Marot en we gaan dadelijk ook nog hebben over een heel mooi liedje. Laten we eens beginnen bij de Prins. En wie voelt het al die dagen al Prins in het Marotteriek? Ja, gaat schoot. Dus wie langer wie meer vind ik me vereerd weet het ook door. Dat is echt heel chic. Ja, is het echt het moment van uw leven zoals we dat aan het zetten? Moest één keer hebben metgemaakt? Ja, goed, ik ben natuurlijk opgegroeid in een vastelandsgezin. Dus van jongs af aan keek ik al op tegen de Prins. En nu sta ik er zelf. Dus je kunt erin denken dat dat wel heel spannend is. Ja, ja, nu hebben we ook heel veel vastelandsspelen met de kleine kern. En nu zal ik maar niet meteen zeggen dat Sittard een kleine kern is, want daar wordt met pek en veren hier naar boete toe. Is er een groot verschil om Prins te zijn van een wat grotere stad of van een klein dorp? Nou, in zoverre, ik ben natuurlijk stadsprins. Dus heb je natuurlijk ook prinsen van buurten. Maar het is een verschil, het is het grotere evenementen, zijn meer lui dan, maar voor de rest, de intentie is overal hetzelfde en de spans is ook overal gelijk, dus wat dat betreft maak ik niet veel doen. Ja, laten we veel liggen aan Vorsten, Marot. Een stadvastlandsvereniging, hebben die nog extra, laten we zeggen, verplichtingen en extra druk om te presteren? Ja, nou in ieder geval de mostig overal te zien in de stad, en ook de dorpen bij. Dat betekent concreet eigenlijk voor de Noordgeit dat er ongeveer zo'n 110 optredens zijn door die werken her, dus 3, 5, 4, 6 per dag soms, om zich overal te laten zien. Die showen straks de veel vasteland, bij bejaardenhuis, bij handicapten en ook op zittingen. Dus het heeft een burgerlijke impact. Ja, wie organiseert gerucht dat gewoon allemaal een paar dagen vrij pakken, mannen en vrouwen ook zeggen, maar die zeggen even nee, maar gewoon vrij pakken. Nou, als je hebt de Noordgeit over een paar weken vakantie en ik ook, en dan gewoon op wintersport. En ik vier vasteland. Ja, een beetje uitrust natuurlijk. Als ik de Marotte noem, het is ontzettend veel energie in de jeugd. Hè? Dat ligt echt nabij aan het hart. Ja, dat is de toekomst, hè? Ja, maar is het niet meer dan alleen maar de toekomst? Heb je ook andere bedoelingen? Nou, ik krijg natuurlijk heel veel plezier. Want het is niks jonger als ze straks deze groepversus dansen. Als ze zus wie dit ingestudeerd hebben, wie ze het best doen. Maar ook wie de ouders metwerken, de school metwerken. Dat geeft toch een aparte bandje op een. En dat is ook een stukje van het leven wat ze met gaan krijgen. Want dat over het over. Ja, hiervoor zit een hele groep kinderen, die heb je niet zomaar metgenomen. Die dacht, lik me eens even uit, want ik heb hier met eerste prijswinnaars te maken. Ja, dat zijn de winnaars van de Kenya-avocado. Dat zijn de Kenya... Dat zijn de kinderen van de stadssolo, het zit achter. Oké, dadelijk mogen ze heel professioneel worden. Mogen u gaan vragen om even te kloot te gaan staan op de bühne voor een fantastisch optreden. Prins is nu ook groot dat ze mocht regeren over een riek wat wel de eerste prijs heeft binnengehaald. Maar natuurlijk, ik denk als ik die keer zo zin op de bühne, kun je nog even van leren. Wie die zich bewegen is ongelooflijk. Ja. Dus ja, ik zou eigenlijk zeggen, ik weet overigens wie het is, maar... Nee, dan laat ik dadelijk even aan de Vorst maar ik zou toch nog één vraag willen stellen. Je hebt honderden activiteiten, dat is net niet geloof. Dat is een hartstikke drukke agenda, maar wat is dan voor dicht dan in die agenda toch het schoonste moment? Ja, dat is bij ons in Sittard op het moment dat een optocht trekt. Dan sta ik achteraan de optocht op de vastelandverswagen. En dan is er een moment, dan kunnen ze de bolkom opgetrokken op de Merit en dan staat er een ganse Merit boom vol. Ja. En dat moment, dat is legendarisch. Oké, toch even over Vorst Marot, toch nog even terug naar die jeugd. Je hebt ook een prentenboek uitgebracht als Marot, althans, dat is een van die initiatiefnummers ervan. Ja, inderdaad. We hebben er prachtige tekeningen van, maar ligt me eens uit wat het belang is van zo'n prentenboek. Nou, het belang van dit geval is de droom van een jongen. Er zit een jongen, lekt dat uit. De prinsendroom, daar kunnen we dat op uit. Maar het is dus het zit geschreven bij ook in het Hollands. En we denken dan met het brug te kunnen slaan tussen die gezinnen die nog niet zo goed dat die dat kunnen lezen, kunnen ze met het Hollands beginnen. Op deze manier hopen we dat ze ook straks in staat zijn ook het dialect te kunnen lezen en spreken. En daarmee is het toch veel meer dan alleen maar de jeugd, de toekomst. Ze zin, het voortbestaan van de vasteland in Limburg. Hè? Het is probeer het verdon. Oké, goed. Er is ons eigenlijk nog maar één ding. Behalve natuurlijk iedereen zit er een fantastische vasteland om toe te wensen. En Geer ook wellicht de honneurs om de basisschool aan te kondigen. Graag overlaten aan de Vorst Marot. Ik zou graag de aandacht vragen voor de winnaars van de Kenya LVK. De geweldige Kenya van de stad Zulut Sittard. Met Trek maar Willem Smit.
kijken, want de grote kinderoptocht door het Marotterie vertrekt morgen om 1:30 van Fluster nog even in. Wat vertrekken ze? In de binnenstad, dus allemaal gaan kijken in Sittard naar de kinderoptocht. We gaan weer wisselen met de vastelavondsvereniging en we danken hartelijk voor uw aanwezigheid. De Marotte uit Sittard!